Het gaat dan onder oren om dit gebied bij Warkum, de Warkumerwaard. Een paar keer per jaar gaat het hele Boetendieckse land onder water. En meestal is dat in de winter, als het hard waait. Maar aanstaan kan dat ook barren in de maaitijd, als het waterpeil wat omheen gezet is om een reservevoorraad zwiert water te halen. Dan kan dat ook barren in de brietijd. En dan ben je ze al je kwijt, alle vogels. Ja, want hier brieden een protte grijtvogels, maar ook wat kluten, visdieven. En die kunnen dan verlenen gaan. Die kitesavers die hebben hetzelfde probleem als de natuur. Want die hebben direct last van als het strandje erodeert. De zwemmers ook, die daar in de simmer zitten vanuit de camping Het Sol. En die hebben direct last van dat er een soort zandbank vormt waar ze op botsen kunnen met de surfplanken. Met alle belutste partijen wordt nou zocht naar oplossings voor de natuurbescherming. Een oplossing hier is wezen om het eens wat uit te breiden. We hebben hier een 4 jaar al 30 meter verlenen aan Boetendiecksland. Nou, als we dat weer wat uitbreiden, misschien lokaal wat beschermen met dammen en diekjes, dan kunnen het er weer tientallen jaren zien om. Er zit een soort werk op stapel in en om de mar. Nou, ik denk dat de meeste mensen het nog net zo goed weten, want het werk moet nog beginnen. En alles bij elkaar is het wel een mooi verhaal, want we gaan aan heel wat schroeven tegelijk draaien de goede kant op. Want voor het IJsselmar, daar komt de Vismigratierivier hier een kilometer of 10 verderop. We krijgen hier een stuk Boetendieckse natuur die we dus versterken gaan, met dat geldt het Deltafonds. Wat verderop wordt er Markerwadden maken. Er wordt ook wat werken aan de vismigratie van het IJsselmar naar de Friese boezemta. Dus op heel wat plakken wordt het uiteindelijk beter voor de natuur.